Het liep er van de morgen even op. Het begon te regnen op gewoon plakken in de provincie. Maar dat wie ik al gauw weer roer. 1 millimeter of 2 op zijn heegst. En daarna werd droeg. Ja, het is heel uitzonderlijk. Als het alleen nog al naar juni just, is dat de droegste mannen eerder, zo'n 1901 20 mm. Die 68 gewoon is. Dus dat zou het genoeg. Als dan de verdamping erbij rekent van op dagen 3 of 4 mm, ja, dan gaat het heel hut. En nou, juli ontnota, ik viesten te droeg. En dat bloot net zonder gevolgen. Bouwboeren hebben grutte skeer, doordat de ierappels net goed groeien. In normaal hier moeten wij tussen de 34 en 40 ton moeten we hier helden aan opbrengst. En ik denk dat dit hier, nou ja, dan is de vraag of we met bepaalde rassen wel 30 ton per hectare helden. Dus dan heeft het wel een 10 ton verschil. En is dat vertaald hield? Nou, dan ga je snel naar en ik krijg nu op 12.500 euro de hectare, weet dan hoe het. Het meest vervelende voor de bouwboeren is dat ze zelfs eens niet dwang kunnen om de ierappels toch weer onder groeien te krijgen. We kennen niks aan de wand, dat weet met poort, we kunnen het bereinen, dat even bij. Dus kisten via niks aan de wand. We hadden gewas zo vol mogelijk zoen met extra voeding, met bladbemesting om het bladapparaat maar groen te houden. En voor de rest kunnen we niks aan, dus op blijft moet je daar in berusten. Maar net alleen de boeren hebben te krijgen met de droogte. Ik op oren plakken is het goed te zien dat er te meer wetter valt. Zoals bijgelijks op een zeediek die het volslijn giel kleurt. En dat zal eerst nog zo blijven, want de droogte bloot. Ja, dat houden we voorlopig nog wel even. Als het nou is just naar jong en vannacht dan kunnen er eens even een beetje reinvallen. Maar daarna is er een droge periode te meer. En de depressiestoringen, ze gaan al die roer Zuidoost-Europa, Oost-Europa, Duitsland krijgt de komende dagen flink wat rein. En wij vallen de boeten.